Zeeuwse gemeenten zijn niet erg enthousiast over het geven van wapenstokken aan BOA's. Behalve Capelle en Veren. Je ziet steeds meer dat er situaties kunnen komen waar het wel eens noodzakelijk zou zijn. En verder in deze uitzending. Slachtoffers bij viaduct komen uit Vlissingen. En duiven de weg kwijt na onweer. Goedenavond. BOA's met wapenstokken. Dat mag sinds kort, maar in Zeeland zal je het niet vaak zien. Gemeenten mogen beslissen of ze hun handhavers een wapenstok geven. Veren is de enige gemeente die dat echt graag wil. En er zijn ook gemeenten die het absoluut niet gaan doen. Nu dragen alleen politieagenten wapenstokken. BOA's mogen dat alleen in uitzonderlijke gevallen. Na een geslaagde proef heeft de minister de regels versoepeld. Tot tevredenheid van de vakbonden voor BOA's, omdat geweld tegen BOA's toeneemt. We zien een toename van, zeker in de coronatijd, nadat er steeds meer maatregelen kwamen, zien we een toename van 30-40%. We zien dat de agressie toeneemt, dat mensen een korter lontje hebben en daarom vinden we het belangrijk dat de BOA's zich beter kunnen gaan verdedigen. En daarom is er een oproep geweest om een pilot te gaan doen voor die korte wapenstok. En uit die pilot is naar voren gekomen dat de BOA's er goed mee kunnen omgaan. De gemeente Veren is een van de weinige Zeeuwse gemeenten die direct ja zei tegen de invoering van de wapenstok voor BOA's. Maar je ziet steeds meer dat er situaties kunnen komen waar het wel eens noodzakelijk zou zijn. Maar de hoofdreden is, we hebben professionele mensen, daar hoort een professionele uitrusting bij. En ja, we hopen ze nooit in te zetten. Niet alle gemeenten zijn enthousiast. Veren en Capelle wel, maar Noord-Beveland, Borselen en Terneuzen niet. En de rest van de Zeeuwse gemeenten is er nog niet uit. Noord-Beveland is het meest uitgesproken. Zij vinden dat een BOA moet blijven. Het risico van het toekennen van geweldsbevoegdheid aan BOA's is het verschuiven van taken van de politie naar BOA. Maar de burgemeester van Veren ziet de BOA met wapenstok wel degelijk als een nuttige aanvulling op politieagenten. BOA's zijn geen vervanging van agenten. BOA's werken goed samen met de politie, ook hier in Veren, maar in heel Zeeland is dat zo. En het gaat erom dat we niet overal tegelijkertijd kunnen zijn. Het is niet zo dat iemand meteen een wapenstok krijgt, daar zijn opleidingen voor. Niet kan het zomaar ingezet worden. Eind dit jaar gaan de eerste BOA's met een wapenstok de straat op. De vrouwen die betrokken waren bij het ongeluk bij het viaduct in Haaksbergen komen uit Vlissingen. Dat meldt RTV Oost. Een van de twee zou een spirituele praktijk hebben in Vlissingen. De politie wil dat nog niet bevestigen. De moeder en haar 36-jarige dochter werden gisternacht gevonden onderaan het viaduct. De moeder was dood, de dochter zwaar gewond. Ze hadden verwondingen van een val, maar ook andere verwondingen. De dochter is aangehouden in het ziekenhuis en wordt verdacht van betrokkenheid bij haar moeders dood. Maar wat er zich precies heeft afgespeeld is nog niet duidelijk. Als je zo'n bericht zoals bij jullie op de site natuurlijk weer leest, dan schrik je natuurlijk toch ook weer wel eventjes. Zeker natuurlijk als onze inwoners dat lezen, die denken, nou wat is daar aan de hand? Wethouder Albert Vader van Vlissingen reageert namens alle jeugdzorgwethouders in Zeeland op het verhaal van ex-medewerkers van Emerges in Kloetingen. Zij vertelde gisteren dat de huidige personeelsproblemen komen door een verziekte werksfeer en een slecht doorgevoerde reorganisatie. Ik neem aan dat Emerges ook exitgesprekken voert op het moment dat de medewerkers vertrekken. Dus dat ze dan daarmee heel goed weten waarom mensen vertrekken en dat ze daar wellicht lering uit kunnen trekken. Emerges heeft vanwege personeelsproblemen een tijdelijke aanmeldstop voor kinderen en jongeren die hulp thuis nodig hebben. Daardoor is er nu een speciaal team dat kijkt waar kinderen wel hulp kunnen krijgen bij andere zorgaanbieders. En volgens Vader is het essentieel dat die samenwerking blijft bestaan. Dus samenwerken moet je hier echt wel bovenaan zetten en met een hoofdletter gaan schrijven. Want anders redden we het in Zeeland niet. Een andere manier van organiseren, bijvoorbeeld met zo'n aanmeldteam, is daar echt wel een van de oplossingen voor. De kliniek is wel open voor crisisopvang. En Emerges verwacht vanaf september weer te beginnen met thuishulp bieden aan kinderen en jongeren. Een vrouw uit Terneuzen is in Amerika veroordeeld tot 3 jaar gevangenisstraf voor het financieel steunen van een terroristische organisatie.
De 38-jarige vrouw maakte geld over naar de terreurgroep Al-Shabaab uit Somalië, het land waar ze oorspronkelijk vandaan komt. Op dit moment zit ze vast in Amerika, maar ze zou haar straf in Nederland mogen uitzitten. Kijk, die duif is terug boven. Die is ook mee geweest. Lekker te rusten af en onder, zie je hem? Deze duiven hebben de storm overleefd, maar 20.000 duiven zijn zoek geraakt tijdens een internationale wedstrijd in Frankrijk. Dat kwam doordat de duiven werden losgelaten vlak voor een grote onweersbui. Ja, we spreken over een ramvlucht, maar daar raakten de duiven zo desoriënteerd dat ze op dat moment niet meer in de richting van het gokken terugvinden. Ook Herman Calon uit Hoofdplaat wacht nog op zijn favorieten. Ja, dan kijk je elke dag uit. Is die niet? Dat zijn je kindjes, in zekere zin. Ondanks dit verlies gaat Calon wel door met wedstrijden. We hebben ze ervoor, we houden ervan. En dan zeggen we doen niet meer mee. Ja, dat gaat gewoon niet. Piet Kraan, de oprichter van de lokale partij Middelburg, is gisteren op 76-jarige leeftijd overleden. Hij had een longkanker. Kraan was jarenlang het gezicht van de LPM en stond bekend als vasthoudend en vastberaden. In 2014 en 2018 werd de partij de grootste in de gemeenteraad van Middelburg. In maart nam hij afscheid van de politiek en werd toen benoemd tot lid in de Orde van Oranje Nassau. De jeugdbescherming moet een hogere prioriteit krijgen in Den Haag. Om de leegloop van jeugdbeschermers tegen te gaan moet er flink geïnvesteerd worden en snel ook. Dat is de boodschap van jeugdbeschermingsorganisaties die in Zeeland actief zijn. Er moet een financiële impuls komen. We moeten zorgen dat we de druk van de ontzettende hoeveelheid gezinnen meer gaan verdelen over meer mensen. En ik denk dat als je het vanuit de organisaties doet in een netwerksamenwerking, dan moet het binnen een jaar landelijk te realiseren zijn. Wij moeten zorgen dat de professionals die dit werk doen, dat we ook zorgen dat zij voldoende tijd hebben om dat te kunnen doen wat nodig is. Je wordt geen jeugdbeschermer om te rapporteren. Je wordt er om bij gezinnen te zijn. Dat is waarom je het vak mooi vindt. Dus daar meer tijd voor creëren. Dan heb je ook voldoening van je werk. Omdat je een gezin echt kunt helpen, snel kunt helpen en ook snel weer los kunt laten. Daarmee sluiten ze zich aan bij een brandbrief die kinderrechters eerder hebben verstuurd aan het ministerie van Rechtsbescherming. Er zijn te weinig jeugdbeschermers. Wat betekent dat een gezin soms moet wachten tot er een jeugdbeschermer beschikbaar is voor ze. En er is ook gewoon veel verloop. Het verloop onder jeugdbeschermers moet omlaag, zeggen de kinderrechters. En de Zeeuwse jeugdbeschermingsorganisaties zijn het daarmee eens. Natuurlijk is het niet altijd leuk om te lezen wat je allemaal weer verkeerd doet. Hè? Natuurlijk is dat ook, want dat wil je eigenlijk niet. Maar aan de andere kant is het ook goed dat we met elkaar zeggen, het lukt ons onvoldoende. Je hebt ook veel mensen die dit vak 20 jaar doen. En al heel lang aan hetzelfde gezin verbonden zijn. Dus het is niet zo dat het een automatisme is dat je als gezin steeds met een andere jeugdbeschermer te maken hebt. Maar het komt wel te veel voor. Je ziet echt dat het verloop landelijk gezien zo tussen de 20 en de 25% is. En dat is natuurlijk heel veel. Dan heb je gewoon binnen 4 jaar weer een hele nieuwe organisatie. En we zullen deze spiraal met elkaar moeten doorbreken. De jeugdbescherming wordt vaak omschreven als de intensive care van de jeugdzorg. Maar in de afgelopen jaren zijn de budgetten in andere delen van de jeugdzorg verdrievoudigd, terwijl er geen extra geld naar de jeugdbescherming ging. En dat moet veranderen, vinden ze. Als het echt intensive care is van de jeugdzorg, dan zullen we hun ook zo moeten gaan faciliteren als intensive care medewerkers. En dat doen we nu niet. Dat is altijd het moeilijke voor de jeugdzorg. Als je dit als medische zorg uitlegt, begrijpt iedereen de noodzaak. Maar bij jeugdzorg is het toch, kan het niet een tandje minder? Nee, kinderen hebben het recht om veilig, kansrijk en gelukkig op te groeien. Dat is in een beschaafde maatschappij een heel essentieel grondrecht voor kinderen. En deze kwetsbare gezinnen, waar de overheid zich al mee bemoeit omdat er een kinderrechter is die een maatregel oplegt, geeft die prioriteit. En ik weet dat prioriteit altijd lastig is, want er zijn altijd ook andere problemen die ook heel erg belangrijk zijn. Maar kom weer even terug op de intensive care. Als je vindt dat dit de intensive care is, kan je niet zeggen, wacht nog maar even 3 maanden. En dat is wel wat we nu doen.
Flinke zonnige periode vandaag, afgewisseld door bewolking. En het was warm aan de kust, 23 tot 25 graden. Maar verder landinwaarts 26 tot 29 graden. Geen plaknacht vannacht. De temperatuur daalt naar 17 à 18 graden. Morgen wordt het wel nog warmer. De 30 graden zal zeker gehaald worden, is de verwachting. Maar na morgen is het ook weer snel klaar met die hitte. Tot zover Zeeland Nu. Een hele fijne avond.